Okay. Welkom bij Kik TV. Vandaag zijn we in Cadzand-Bad op de camping De Battled. Zoals jullie hier op het bord achter mij kunnen zien. De Battled is een christelijke camping en we gaan vandaag het verschil bekijken tussen een gewone camping en een christelijke camping. Okay. Kan je even aan de kijkers thuis even voorstellen? Ja, ik ben Eddie Bakker. Ik kom geboren in Zuid-Afrika van Nederlandse ouders. En ik werk nu hier voor de week op de camping De Battled Cadzand-Bad. En dat is wat ik hier nu doe. Ja. Kan je uitleggen wat een spreker eigenlijk is? Nou, een spreker hier op een camping betekent dat jij 2 keer per week of 3 keer per week heb jij een uur waar je samenkomt waar je over levensthema's gaat spreken. Dingen levensvragen die men heeft. Waarom ben ik hier? Wat doe ik hier? Kan ik God leren kennen? Kan ik zijn stem begrijpen? En zo meer. Zou je even willen voorstellen aan de kijkers? Dat wil ik. Ik ben Bas Hoeman. En wat is precies je functie? Ik ben de beheerder van De Battled. En wat is De Battled precies? De Battled is een christelijke camping hier in Cadzand. En dat is eigenlijk gewoon normaal kamperen, maar met een christelijk programma. Waarom heb je voor een christelijke camping gekozen? Ik zelf heb niet voor een christelijke camping gekozen, maar mijn opa en oma zijn in de Achterhoek begonnen. En zij hebben er een christelijke camping van gemaakt. En sinds dit jaar hebben wij in Cadzand ook een camping begonnen met hetzelfde christelijke karakter. Kunt u even voorstellen aan de kijkers? Ja, ik ben Harold Nieborg en ik sta hier met mijn gezin, vrouw en 2 kinderen op camping De Battled hier in Cadzand. En waarom heeft u voor De Battled gekozen? In onze vriendenkring zijn er aardig wat vrienden die ook in Zellenhelm op vakantie zijn geweest. En we hebben er heel veel positieve verhalen over gehoord. Ook wat voor invloed het op de kinderen heeft. Het stukje christelijk onderwijs. En we hebben via Facebook hebben een link gekregen dat de camping hier ook is geopend. En we hadden zoiets van, we gaan dit jaar eens proberen. Vinden jullie het leuk hier op De Battled? Ja. En waarom vinden jullie het leuk? Omdat er heel veel te doen is en ze houden je steeds bezig en het is gewoon heel leuk om te spelen hier. Nou, verder wel. Ja, omdat we bij de bunker hebben we een hut gemaakt van pellets en dat vind ik wel leuk. En hebben we ook een schommel bij gemaakt. Nou, dat vind ik eigenlijk ook wel leuk dat we zo'n hut hebben gebouwd en dat we daar ook in kunnen schommelen. En de bunker vind ik ook wel leuk, want daar kan je ook echt in en bij de meesten niet. En in Zeeland is ook echt heel veel te doen en op De Battled ook.